Welkom terug bij Henkies Papiamento. Vandaag ga ik jullie de 5 meest voorkomende werkwoorden in het papiaments leren. We beginnen met nummer 1, ta. Ta betekent is, zijn of ben. Mita na kaas. Ik ben thuis. Nummer 2 is tien. Tien betekent hebben. Meeting hamber. Ik heb honger. Nummer 3 is sa. Sa betekent weten. Misa turcos. Ik weet alles. Nummer 4 is mister. Mister betekent moeten. Mi mister sinha. Ik moet leren. Nummer 5 is por. Por betekent kunnen. Mi por papia papiamento. Ik kan papiaments praten. Dankjewel voor het kijken en tot de volgende keer. Ajo!